Hi, goedemiddag. Ik zal een beetje vertellen over scripties. De scripties. We beginnen eerst bij de vormgeving. De vormgeving is dit gedeelte. De vormgeving is belangrijk. Een kader, dat moet je bijplaatsen. Dat is heel belangrijk. Dat is de vormgeving van je hele scriptie. Zorg ervoor dus dat wanneer je kleur gebruikt, dat het kleur is en dat het niet slordig eruit ziet. Als je zwart gebruikt, gebruik het dan goed zwart-wit. Ja, en dus daarop gaan we letten. Een kader, een vormgeving, de kleur. Zorg ervoor dus wanneer je titel beschrijft, kometen hier. Zorg ervoor dus dat het niet te ver van de linkerkant komt of niet te ver van de rechterkant. Zet het precies in het midden. En een leuke foto, een educatieve foto waarover je spreekt. Ja, dus dit hebben we uitgelegd. Dus het kader of de vormgeving ziet er zo uit. We beginnen eerst hiermee, het kaf. Een doorzichtig kaf, dat kan. Zo moet het eruit zien. Ja, een doorzichtig kaf ingebonden, netjes ingebonden. En een donkere kaf erachter. Ja, en een donkere kaf erachter. Oké, dat kan ook van hard karton zijn. Gaan we naar het volgende blad. Dus het begin van het blad, dit noemen we het kaf. De voorgevel zorgt ervoor dus dat je naam ervoor komt. Je voornaam, met naam bedoelen we de familienaam, de voorname van de persoon. Alle namen moeten duidelijk aangegeven worden. Je vak is het aardrijkskunde, geschiedenis of biologie. Daarna hebben we het staatsexamen. Geef je aan als je voor de MULO studeert of voor de HAVO. Ja? En dan heb je dan het studiejaar die erbij hoort. Dat is van 2015 tot 2016. Gaan we naar het volgende. Inhoudsopgave. Een inhoudsopgave is heel belangrijk. Een inhoudsopgave geeft aan, dus waar de hoofdstukindelingen, waar alle hoofdstukken voorkomen, het conclusie en het bronvermelding. Hier ontbreekt er een onderdeel, dus we gaan je dan even wegwijs maken. Zorg ervoor, dus wanneer je typfouten maakt of wanneer je scripties corrigeert, dat je erop let, dus dat de typfouten gecorrigeerd worden. Ja, en let ook op de bladzijdes. Bij sommige scripties zijn er geen bladzijdes en jij moet ze erbij zetten. Jij moet ervoor erop letten en ervoor zorgen dus dat de bladzijdes goed zijn aangegeven. Wat niet correct is, weer corrigeren. Oké, gaan we naar de indeling. De indeling begint met een voorwoord. Dat is belangrijk. Een voorwoord. Ja, een voorwoord hoort erbij. Die wordt niet becijferd, dus staat geen bladzijde daar, die kan open blijven, maar voor de inleiding wel. Ja, wat gebeurt er bij een voorwoord? Bij een voorwoord geef je aan waarom je eigenlijk, voor wie, waarom je hebt gekozen voor de opdrachten en voor wie je het hebt geschreven. Ja, en wie je heeft geholpen. Bij de inleiding geef je ook aan waarom je ervoor hebt gekozen en wat zijn de belangrijke punten die je zal benoemen in je scriptie. Ja, heel in het kort in 4 regels of 5 regels. Dan heb je dan de hoofdstukken. Ja, en zorg ervoor dat je altijd die fouten corrigeert. Wat zijn kometen? Een vraag, moet je dan een vraagteken zetten. Samenstelling. Er ontbreekt hier een G. Onderdelen van kometen. Waar komen kometen vandaan? Heb je dan een vraagteken? Dus zorg ervoor, dus alles dat typfouten hebben, of er moeten vragen komen, of uitroeptekens, of commas, zorg ervoor dus dat je dat corrigeert. Kijken we naar de conclusie. Heeft ook geen bladzijdenummer, dus die moet jij doen. Het bronvermelding sowieso ook. Oké, dan gaan we nu naar het volgende. Let op. Wanneer je werkt, dat de vorige kader en de inleiding hetzelfde moeten zijn. Wanneer je een kader hebt, moet het hetzelfde zijn. Dus dat betekent, bij het vorige was het fout en corrigeer dat. Ja? Dat betekent dus dat het niet keurig is. Zorg ervoor dat er geen nietjes erbij zijn. Want dat trekt ook punten af. Of je niet het, of je bindt het in. Dat is belangrijk. Ja? De inleiding.
De inleiding geeft ook aan dus wat je moet doen. Voor het staatsexamen moet ik voor het vak adreskunde een scriptie maken. Ik koos voor het onderwerp kometen. Ja? Moet dit weg of moet er een punt? Zorg ervoor dus wanneer je corrigeert dat je daarop moet letten. Hier hadden we moest en het moet moet zijn. Dus dat betekent dus dat dat je opdracht is. Ja? En dan vertel je dan een beetje over jezelf, ook een beetje in de inleiding. Waarom je ervoor hebt gekozen en waarover je gaat praten in de inleiding. Het voorwoord is waarom heb je ervoor gekozen? En waarvoor heb ik gekozen? Ja, en dat ontbreekt, die moet je ook dan plaatsen bij elke scriptie. Yes. Ja, en begin dan de pagina nummeren. Geen pen, alles moet per type gebeuren. Het moet ingevoerd worden en uitgeprint worden. Dit betekent wanneer je scriptie hebt opgemaakt, dat het een cijfer waard is. Op het moment dus dat je een cijfer ervoor kreeg, krijg je ook het mondeling gedeelte. Ja? Gaan we naar het volgende. Dan beginnen we met hoofdstuk 1. En zorg ervoor dus dat je alles regel voor regel leest. En dat je de dingen corrigeert. De zinsconstructies moet je ook corrigeren. Leuke foto's. Kijk als je leuke foto's erbij kan plaatsen in je scriptie. Behalve die van ons, moet je dat ook corrigeren. Gaan we naar de volgende. Dus de inhoudelijke gedeelte. Zijn het dus dat je bepaalde dingen moet corrigeren. Typefouten. Dus typefouten. Je kader moet je corrigeren. De nummering moet je corrigeren. Zorg ervoor dus dat wanneer in je inhoudsopgave, hier staat hoofdstuk 2, de samenstelling van kometen, is gelijk aan bladzijde 3. En dat dat moet voorkomen bij je inhoudsopgave. Ja? Dus dat is het voor de inhoud. Dus de inhoud houdt in eigenlijk de hoofdstukken. Moet je corrigeren. Gaan we nu naar het laatste gedeelte van de scriptie. Je scriptie even verder bekijken. Je conclusie. Dit is je conclusie. Je conclusie krijgt ook een nummer. Zorg ervoor dat er een nummering hier is ergens. Dat dit een van de laatste nummers zijn. Zorg ervoor dat het daar is. Je conclusie moet erbij. En je conclusie per scriptie verschilt. Dus corrigeer dat elke keer. Deze. Het onderwerp is heel leerrijk, helaas is er nog meer informatie over kometen, maar ik ben niet bezig een boek te schrijven over kometen. Dit gedeelte klopt helemaal niet, dat hoeft helemaal niet in een scriptie, dus deze moet je eruit halen. Dus corrigeer je conclusie, dit is geen conclusie om het zo te zeggen. Ja? Een conclusie houdt eigenlijk in, goed luisteren, alles dat je hebt geleerd uit je scriptie, in het kort aangeven met de eigen mening. Ja? Gaan we dan verder, het bronnen. De bronvermelding houdt eigenlijk in, van waar heb je de informatie, welke website heb je, welke oude werkjes komen ze. Probeer dus dat een beetje in elkaar te zetten. Geef het aan oude werkers, punt, komma of dubbele punt van het staatsexamen van 2014, oude werkers 2013, 2015. Ja, en dan geef je ook aan wanneer je op de website hebt gezocht, info Wikipedia, welke website heb je het opgevonden. Ja, het zegt info Wikipedia, maar welke onderwerp van Wikipedia heb je gebruikt. Ja, en dat was het voor je scripties. Dit geldt voor alle scripties. Gaan we naar literatuurlijsten. En dat ga ik heel snel doen. We gaan naar literatuurlijsten. Bij literatuurlijsten geef je aan de titel literatuurlijsten, Nederlands literatuurlijsten in plaats van kometen. Ja? Geef aan dit ook. Ja, de naam voornaam vak Nederlands, staatsexamen, Mulo A, studiejaar 2015-2016.
Zorg ervoor dus dat dat nodig is bij scripties en literatuurlijsten en zorg ook voor je kader. Ja? Oké, ik zal dan een beetje heel in het kort uitleggen hoe je dan je scriptie in elkaar moet zetten. Dit is voor de MULO-studenten. Ja? Wanneer je je CAF hebt beschreven, dit is je CAF. Even hoor. Dit is je CAF. Ja? Dit is je CAF van je literatuurlijst. Dan ziet je literatuurlijst zo eruit. Een kader is belangrijk. Een kader is belangrijk. Dan heb je dan boeken. Wanneer je de boeken hebt, dan heb je dan gedichten. Let erop. Hoofdletter. Hoofdletter. Gedichten. Ja? Oké. Als je dat hebt, nummer de boeken altijd. Jullie moeten 5 boeken lezen. En de titels hierboven. Auteur. En het soort boek. Ja? Zo moet het eruit zien. En zo idem dito de gedichten. 1, 2, 3, 4. Of het zijn 3 gedichten, denk ik. Het zijn 3 gedichten. 1, 2, 3 gedichten moet je hebben. Zet je dan de titel van het gedicht. De dichter. Ja? Ja, deze dingen zijn belangrijk bij je gedichten. Zie ook je staatsexamenprogramma welke soorten gedichten je moet gebruiken en hoeveel woorden ze moeten beschikken. Ja? Let daarop. Ga je naar het volgende blad, dan moet je dan aangeven bij de gedichten. Het volgende blad geef je aan de gedichten. Bij wijze van spreken even een voorbeeld zetten voor jullie. Bij gedichten. Bij gedichten is het zo. Hoe het eruit moet zien. Je hebt een kader. En je zet de titel van je gedicht. Titel van je gedicht. Als je dat hebt. Dus de titel van het gedicht. En bewerk je het gedicht hier. Ja, dit is je heel gedicht dat je hebt geschreven. Heb gekozen en heb gekopieerd op een A4 pagina. En dan komt dan de auteur hier aan de rechterkant. Ja, dat betekent dus op één blad één gedicht uitschrijven. En dus dat zijn er 3. Dus je hele literatuurlijst bestaat uit een CAF, het tweede blad, dus de inhoudsopgave van de boeken en de literatuurboeken en de gedichten, sorry hoor. En dan heb je dan 1, 2, 3 gedichten voluit schrijven. Welke gedichten je zal lezen. Ja? Op één blad elk. Oké. Ik hoop dat dit begrepen is omtrent literatuur voor de MULO. Alsjeblieft, een fijne dag.